Je hebt net volgens mij al even een kleine preview gegeven voor de mensen hier. Ja, dat klopt. Mijn nieuwe single die 9 november uitkomt, die heb ik hier vanmiddag gedaan. Van hier naar oneindig. Zo gaat hij heten. Dat is wel een heel eind. Waar gaat het over? Het gaat over een relatie. Ik denk eerder een huwelijk waarvan we allebei verwachten dat het van hier naar oneindig zou duren. Maar helaas is dat niet het geval. Dus een verbroken relatie. En waar is die cd-presentatie? Die gaan we doen in Aalsmeer, in Bar Dancing de Blitz. Heb ik bewust voor gekozen, want het is mijn woonplaats. Ik wilde het dit keer wat dichter bij huis houden en op mijn verjaardag, 9 november. Dus dat zijn 2 cadeautjes in 1 meteen? Ja, eigenlijk wel. Ja, dus ook, ik ben niet zo'n verjaardagvierer, wel van mijn kinderen, maar voor de rest niet. Dus ik denk dan combineer ik het met een cd-release. Maar moeten al die fans ook een cadeautje voor je meebrengen die dag? Nee, dat hoeft eigenlijk nooit, maar de fans doen het ook eigenlijk altijd automatisch. Maar nee, als ze mijn singeltje downloaden of kopen, dan is Sascha heel gelukkig.